So from now on, I'm traveling light. De knippen liggen. De alarmlichten heb je aan. Dat zei ik wel. Ik trek me daar niks van aan. Kijk, jij ja. Oh ja. Vindt hij ook wel leuk. Van mij krijg je geen zoen. Van mij geen zoen. Ik heb nooit appeltjes. Hou jij daar ook niet van? Jij houdt er ook niet van. Niet bij mannen. Oh ja. Ook ben je traag. Oh. Ja, leuk. Ik zal volgens mij op, maar zit je. Hey, ja. Ja. Een kindje bij me. Ja, denk je vanaf. Sinds ik alleen op deze locatie verder gegaan, herinner ik mij jou. Dat is een hele fanatieke taalvers. Ik heb zelfs een tijdje bij je in het team gezeten. Wat mij eigenlijk het meeste bijgebleven is, jouw fanatisme. Eigenlijk iedere wedstrijd was je zenuwachtig. Ik snap er nooit niks van. meestal mooie de partijen redelijk makkelijk. En was Wim weer aan de beurt, dan was hij gewoon hartstikke zenuwachtig. Je hebt zelf ook hoog gespeeld. Je vrouw destijds, Marion Veron, die heeft ook heel hoog gespeeld. En je was zelfs zo fanatiek, heb je mij wel eens verteld, dat je bij officiële wedstrijden toestemming vroeg om onder de tafel te gaan liggen. Met een camera om beelden te maken van het voetenwerk. Ja, dat zegt wel iets over de tafeltennis fanatisme wat je had destijds. Dat wist je helemaal niet. Dat was nieuw. Dat ik daar was het eerst. Ja, ik was hem weer vergeten. Ja, was het vergeten, ja. Daar hebben wij een klein presentje voor jou. Die mag ik jou namens Entak overhandigen. Dat zal iedereen, net als ik, wel nieuwsgierig zijn. Ja. Goed. Hey! Oh. Kan iedereen hem zien? Zo mooi! Ja. Helemaal goed! En Wim! Prima! Uiteraard wordt er een pas bloemen bij. Ah, dankjewel! Dus iedereen mede bedankt daarvoor! Ja, dat was het. Dat was buiten. Nou, mooi. 1, 2, ja. Lijkt wel oh, je ja. Zo, wat jij wilde. Nou, dat gaat mooi. Goed zo. Woe! Ja, strikkie eronder. Een beetje mislukt, want die vinger erbij. Nee, niks maar aan doen. Mooi! Streepje. Streepje eronder. En streep eronder nog, of niet? Ja. Yes! Yes. Hey. Hey. Because my man has gone, so from now on, I'm traveling light. He said goodbye.
and my memories. Some lucky night he may come back again. So until dat is Bert Onnes. Dat was de beste Nederlandse speler toen, met, samen met Cor de Bui. En ik stond erachter te kijken, geloof dat ik dat ja, ben, hè? Ja, ben jij. Ja. Hij is een beetje aan het inslaan. Hele soepele, makkelijke speler. En goed voor, ik had speciaal voor het voetenwerk heb ik dat verfilmd.